Dit is altijd een mooi affiche. Zwamen tegen Ruiver. De twee buurdorpen treffen elkaar net als vorig seizoen in de vierde klasse D. En bij Zwamen daar gaat het nog niet allemaal zoals ze het graag willen. De ploeg wacht nog altijd op zijn eerste overwinning. Pakte pas 1 puntje. Staat onderaan samen met Belveldia. Ruiver in de oranje shirts duidt het gaat beter. Maar kan ook wel weer eens een overwinning gebroken. En de kansen zijn er in de eerste helft. De eerste kans is voor de Ruiver. En de redding was daar van Sten Gerard van Zwamen. Dan de toesploeg. Giel Kluitmans heeft de bal metgegeven. En Koen Verkooyen is doorgelopen. Hij probeert de bal voor te zetten. Dan moet er op het laatste moment verdedigd worden. En dan is het Erkan Yaziki die een corner prefereert boven een doelpunt natuurlijk. Zwamen wordt dan sterker in die openingsfase. Weer Koen Verkooyen. Die zigzag door de verdediging. En loopt zich dan net op het laatste moment vast. Anders was het opnieuw gevaarlijk geworden. Zwamen durft aan te vallen tegen de Ruiver. En dan komt er een lange bal. En dan zit de keeper van Zwamen, Jan Ottenheim, mis. Komt er nog een voorzet. Die komt er. Wem gaat hem dan schieten. Er wordt eigenlijk niet op goal geschoten. En Ruiver geeft maar weer eens een keer een corner weg. Zwamen is gevaarlijk, maar schudt eigenlijk de bal te weinig tussen de polen. Om en zo een doelpunt te forceren. Dit is Jos Strepels met de bal, dat draait binnen de tweede pool. Geen nemen verder bij. Als er een zin gaat, is het een werelddoelpunt. Dan Ruiver maar een keer droet. Lange bal, Sten Gerards, de keeper zit mis. Daar staat Johan Huis nog. En dan uiteindelijk toch weer de bal in de hand van keeper Sten Gerards. Zwamen met de schrik vrij. Vrije trap gegeven aan de Ruiver. Hij natuurlijk ook voordeel kunnen geven. De scheidsrechter, maar het is een vrije trap. Yaziki krult de bal en dan gaat over de goal her. En dan weer Zwamen. Wim doorbreekt de bal. Wim duidt gaat aan de 0-0 stand. Bal metgegeven naar de zijkant. Jesse Ronkers heeft de bal metgegeven aan Jos Strepels. Strepels al doet en de bal gaat onder de keeper door. En dan is het 1-0 voor Zwamen. Keeper Jan Ottenheim zoekt de bal te laat komen en de bal stuitert precies op het moment dat de keeper naar de grond gaat. Nog een keer in de herhaling. Dreigen en de bal krullen. En precies op het goede moment stuitert er voorbij de keeper. Zwamen komt dan met 1-0 voor in deze wedstrijd, maar daar zou het niet bij blijven. Ruiver probeert het te doen nog in die eerste helft aan de achterstand. Een kopbal en dat wordt gered door Sten Gerards. En dan in tweede instantie niet binnengeschoten. En zo zou de ruststand uiteindelijk toch 1-0 zijn voor Zwamen. Ook deze vrije trap van Bart van Buggenum gaat er niet in. En toch zou Ruiver uiteindelijk de wedstrijd winnend afsluiten. Dankzij 2 eigen doelpunten van Zwamen. Opnieuw de schenzege voor Zwamen en Ruiver stijlt de overwinning. Een 1-2 zege voor de Ruiver en Zwamen.